Amerikaanse pompenbladen, want de provincie gaat op reis. Scootjes die de oceaan zet worden en tassen vol glossy magazines. New York bestaat 400 jaar en Friesland erkende de stad jet als een van de eersten. Dus zet een delegatie aan om het feest mee te vieren. Van de andere kant gebruiken wij dit moment ook om ons profiel als Friesland ook daar nog eens neer te zetten. En dat doen we onder andere met het Oerol gebeuren. Joop Mulder met zijn toch inmiddels internationale vermaarde gezelschap is daar op dit moment doende om op Governorseiland een kleintje Oerol te organiseren waar zo'n 150 artiesten bij betrokken zullen zijn. Het theaterstuk Laan van Sietse Pruksma en filmmaker Herman Seilstra is een van de producties die in Amerika te zien is. Logistiek nog een hele operatie. Als je naar Amerika te worst, dat ben net de makkelijkste mensen om dingen in het loon in te krijgen. En alle apparatuur die we mij, maar er moest alle serienummers, alles moest precies zijn. En mijn geschatte prijs moest erbij. En die productieleader is daar helemaal gek van worden. Absoluut hechtepunt tussen al die drokke Amerikanen. Maar takom sneun de Frisian Day worden. Dat is 400 gasten. En de opening van een speciaal plak voor Friese ondernemers die lekker succesvol willen worden als deze eregast. Het Frieslandhuis dat is een gezamenlijke kantooraccommodatie. Bedrijven uit Friesland, en dat zijn er nu 14 die de stap zetten willen naar de Amerikaanse merken, gaan op die manier een locatie in New York. Op het merk van ICT, duurzame energie, dat soort dingen al. Ja. Ik denk dat de Nederlandse en Friese bedrijven zeker daar zeker wat bezitten kunnen en goede handel doen kunnen. Friesland zal niet morgen op de voorpagina van de New York Times of de Washington weet ik wat staan, Washington Post. Waar het mij om gaat is dat wij Friesland steeds laten deelnemen in een internationale context. Het zou geweldig zijn dat mensen enthousiast zijn en dat ze het mooi vinden. Wat moet je achterwij komen? Nou, de individuele bedrijven die in dat Frieslandhuis gaan, die halen je de intentie om daar langer te wezen. Die willen natuurlijk zorgen dat zij omzet gaan genereren in Amerika. Nou, het voor die 15 lukt. En we kunnen ook nog zorgen dat er nog meer bedrijven in het Frieslandhuis maken. En dan is het denk ik al een mooi succes. De deelnemers rennen oer van ambitie. Dus is direct discussie over het aanneemde plezierreisje van de stedenleven. Irona Groeneveld van GreenLinks bij Geliks vindt het maar wijs met yield en gaat dan ook net mee naar New York. Je moet je voorstellen als je met statenleden, 6 statenleden, 3 collegeleden daar bent en wat ondersteuning. En natuurlijk hebben we het dan ook nog over participatie vanuit de gemeente Leeuwarden, maar dat is voor hun rekening. Dan ben je daar met 10 man die daar 380 gasten opvangen. Moet ik in mijn eentje 380 gasten daar opvangen? Moet ik daarmee netwerken? Moet ik daarmee praten? Dat werkt dus niet. Dus iedereen heeft een rol en een taak daarin. Ik weet ook dat het bedrag privé heel veel geld is. Maar als je kijkt naar een presentatie van een bestuurslaag als Friesland en je kunt voor 3,5 ton all-in daar al die activiteiten neerzetten en je kunt er ook nog met een gezelschap zoals dat nu is gevormd zijn. Ik vind het meer dan waard.